Er vallen reindruppen in het wetter. En dat is dan alles wat er te beleven voelt, wat dat onbelangrijk. En dus kan je net helemaal goed zielen. Maar ja, ze moesten toch voort om 2 uur en dan hier het stadskort voor uw schip, wat wij hier centraal hadden, hele mannen. En er moest alles zo gauw mogelijk omheen. Want ja, nou wie het net 1 minuut tussen, maar nou wie het dat het zo gauw mogelijk wordt. Nou, daar gaan ze die man de kant uit. Berend Ming die trapert even in het helmhout uit en die zei even van zeil de broekeroer heen en dan maar eens zien wat we dan uitkomen in deze wedstrijd. Een wedstrijd die zield wordt alleen maar de volgende sleertien, dan weer waarom moeten ze maar dan een lange sleertien en dan weer waarom. Zo simpel is het beeld. Nou, dit is de start, zijn we nou zeggen. Zo kwam dat alweer de prachtige oon met Heerenveen voorop. Nou, die koers wel oerieske bentjes in de kont sieren. Maar die denkt van, ik moet nou eindelijk eens een keer resultaten boeken. Ik moet voorop blijven. Nou, hij leidt voorlopig voorop. En je hebt zo dat de oren even lichtelijk oudjekje maken. En Pieter gaat tevreden, Pieter Brouwer gaat tevreden de volksleer in die richting. Maar Arjen Kort die shot alles even achterom. Wat gebeurt daarachter? Maar ja, in de volksleer, daar gaat het pas echt los. Je show hem de griebers die volksleer is. En daar moesten ze lavierje naar de heegste tonnen. En het wien alle skippen. En je moest dus hultiet net alleen nog rekening houden met de wien. Maar vooral met elkaar. En je moest elkaar wat taien en je moest wat nemen. Want anders weer er net achter te komen. Loor ik met hier achter wat zijn del. Maar wat zijn maar dadelijk weer oude grauw. Maar er helemaal achterlangs. En dan zit Snits daar al tussen. Komt de Zuidwesthoeken er nog tussen. Nou, zo bloedt het wat een griebers in de volksleer. En het is altijd heel lastig dat je plakje te krijgen. Hartstikke moeilijk voor die skippers om het goede plak te krijgen om naar voren te komen. Want iedereen wil natuurlijk naar voren, want het is een wedstrijd. Maar dat slag het net over alle kanten. Maar het is een schitterend beeld wat hier van de volksleer wordt. Nou, hier zie je hem dan Douwe-Visser Grauw. Die moet eigenlijk voorrang ha van Douwe-Visser Snit. Dat krijgt er te let en dus draaien ze beide dan maar die kant uit. Ja, dat is ik een modus zelfs jel wij draaien. En dan nog maar eens even zien wat je uitkomen. Maar dat we je alweer rekening houden met elkaar. En zorg je dat je eigenlijk net in de oorvaringen kan. Want ja, dan ben je heel dal geschochten vanzelfs. Maar show maar eens even hoe die skippen de moeite hebben om die volksleer terug te komen. Het is een prachtig beeld. Lemmer met je helemaal achter de hele mannendel. Met helemaal oude haren. Maar ja, dan kom je weer door de orenkant. En dan kan je het misschien aasjes weer omnemen. Je kon net alles weer omnemen. Je leidt de hele mannen bij de heugste tonnen. Daar zit Lemmer in het hoekje. En daar komt de jouwer aan. En wat zal de jouwer nou doen? Hans Meetsma die zit voorop en die het shirt aan naar beneden, naar beneden, naar beneden. Maar Dirk-Jan Reijinger doet het net, die gaat naar boven. Nou, dan krijg je deze gevolgen bij Santonne. Ja, je het even bom en we er even praten met elkaar. Dit hier oorsmatten. En ja, Jouwer had hier een voordeeltje, want die zit er nou tussen. Kan je een beetje voortkomen, dan komt het helemaal clear. De oren zo net. Maar ja, er gaat een protestvlag in, de eerste protestvlag bij de Lemmer. Maar die zal er echt weer uithellen worden. Nou ja, dan komt er nog zo'n situatie bij diezelfde tonnen bij de achterste. Lorik Meter kan het goed voortkomen. Ja, en waar moet Janne Waard nou hinnen? Want er slijt Waals eind onder, maar dan let Ljouwert ook nog onder. En die liggen bij de wal en die kennen net een kant meer uit. Hoe komt dat nou? Ja, maar even. Ja. Ik dat wordt zou regelen en ik die man die zullen de protestvlaggen erin heesje dat ze van elkaar vrij kan binnen. Maar dat is niks worden bij de protestcommissie. Die protestcommissie die kan gewoon terug in en die zult denken van wat die skippers bij de SKS doen, dat is heel wat oors. Dat is namelijk zielen. Nou, dat doen Bolzert en Heerenveen, want Bolzert is intussen een jonge Heerenveen kan, onder Heerenveen kan. En dan show we in een lange sleert bij de tonnen Bolzert al wel lezen. En die leidt dus voor op Heerenveen, want dan kunnen ze het zeil gooien. Dan komt Heerenveen erachteraan. En dan komt er drachten ik al achteraan. Zat dicht leidt het al hier bij elkaar. In die eerste route weer er volslijn nog neer van de sissen. Alleen die treien er verzeld mooi aan uit. Maar er weer een hultie ploegjes van treien, fjouwer skippen. En die bezochten elkaar wat te narien. Alleen ja, er weer net genoeg wien om dat op een goede wijze te doen. Je waren dan treun door die wien, door die vlaagjes die dan door de BM komen. En dan krijg je in je wollingen en de oren net. Dus je leidt Bolzert mooi voor. Kan Heerenveen achterlangs. Maar Heerenveen zal aansens waarom komen bij al je
Bolzert eerst om de tonnen in de volkensleer. Maar Heerenveen zal nog waarom komen. Maar voorlopig is er nog geen vrees van Pieter Meter. Die van het vierde startplek komt. En dus een mooie kans had. Nou, dan zien we hier de man van de Jouren weer even gingen. En die liet het dan. En ze zag je het goed. Die scissors in drachten. Ziel maar terug. Want oors kunnen we beiden in de kant uit oors komen zien elkaar. En dan kunnen we er omheen. Nou, en nu is de situatie precies andersom. Als Heerenveen en Bolzert. Dan komt Heerenveen eronder. En ja, dan kom je op een zone maar. En dan maar het zeiloer. En dan leidt Heerenveen in één keer boven. En zo kan je dan versteld hartstikke mooi weer voorkomen. En kan je zeggen van ik ben voorlopig weer eerst. Maar ja, Heerenveen met naar startplek 1. En Bolzert met naar startplek 4. Dus Bolzert hier met 1 idee. Ik moet zo dicht mogelijk achter Heerenveen blijven. En verder maar zien dat ik een beetje gang krijg met die skippen die daar alleen nog achter zitten. Dan mag je nog 1 keer om het hoekje daar bij Prinsenhof. Het zeil met goed oer. Je mag dadelijk weer in de gleed zitten. Draai, zei Pieter Meter en dan komt het helemaal goed. Maar hij shot achter hem, dan shot er Jouwer alweer komen. En die komt echt heel dichtbij, want die maakt naar plakje zo'n. Maar dan eerder bij plakje Fjouwer in de buurt. En dan wiezen ze even en dan zei het er van, wij hebben won. Rekken je dat maar. Het komt helemaal klaar. Ik zei niks gevreesd. Ik zei het is hartstikke mooi. Maar ik zei alleen Jouwer moet mee oppassen. Ik zei, want die komt de hut opzetten. Ja, toen was hier een slagje met Jouwer en die weer helemaal fut. Ik zei, kat in het bakje jongens. Ja. En toen kwam er weer een grote schifting. Ja, toen wie weer vlakbij. Ja, maar Grauw ik nog ken je, die moest naar Alve. Oh, die hebben we in de gaten nog. Ik zei, die wie te 4 fut op. Dat spannend weer dus. Ja. Dat bedoel ik. Dat is, toen de man 10 uur zette, Ulekriet erin. Toen weer de afstand grut genoeg. Ik zei, nou, dit is 100 punten. Ik zei, dit komt klaar. En toen waren we een Ulekriet er wel uit. En dan zet die man op mijn kont. Ik zei, wat hebben we nou? Waar komen die man nou zo hard voor? Nou, de wind is alweer. En zo zit alles heel dicht bij elkaar. En wordt dit dus nog een hele mooie scootserschilderij. Het wordt een prachtige schilderij, want de man is met al je supersnel en een lietsfoutje en een beetje fut. Nou, ik vind het geweldig. Voor u is een prachtige opsteker, 0,9 punten. En we gaan mooi de ondieptes uit en naast het Ipe Wetter. Ik ben heel tevreden, man. Hey, gefeliciteerd. Dankjewel.